Hey Ralf, waar denk jij aan bij verbinding? Hey Sophie, waar denk jij aan bij verbinding? Oogcontact. Energie, communicatie, raakvlak hebben. Dezelfde interesses. Of juist niet. Waar denk je aan bij verbinding? Ambitie? Muziek maken en muziek beluisteren. Kunst, natuurlijk. Religie. Perspectieven. Een team, ja, team spirit. Saamhorigheid, een doel. Waar denk jij aan bij verbinding? Een doel. Vrijheid. Bindingsangst. Dichtbij. Zorgen voor. Voelen, bewegen, een netwerk. Ergens bij horen. Aansluiting vinden. Eenzaam voelen. Stromen. Samen smelten. Geworteld. Connectie. Waar denk jij aan bij verbinding? Betekenis geven. Doorgeven. Familie. Conflict. Stagneren. De aarde. De omgekeerde Nederlandse vlag. De wifi. Eten en dan eindeloos samen tafelen. In de natuur zijn. Waar verbind ik mij aan? Die vraag is simpel te beantwoorden. Ik ben, dus ik ben verbonden. Het is een vrije vertaling naar wat René Descartes zei. Ik denk, dus ik ben. En in die tijd nieuwe methoden om onszelf en de wereld te onderzoeken. Het feit dat ik er ben en daarmee verbonden ben, is altijd aanwezig. Hoe ik tot die conclusie kom? Ik raak ontroerd, bezeten, word vrolijk of verdrietig, woedend of mild, om iets buiten mijzelf. Dat maakt dat er sprake is van ik en de ander, of het andere. Het heeft ook iets gemakkelijks en verbindends dat we er zijn. Dirk de Wachter zegt daarover: daar kunnen we niet zoveel aan doen. We zijn toevallig hier terechtgekomen. Dus sta ik hier op de plek waar verbinding voor mij in al zijn vormen is. Hier in de natuur fiets en wandel ik. In de lente wordt het groen, in de zomer wordt het paars, in de herfst wordt het kaal en in de winter wordt het wit. Het is hier altijd anders en het raakt me. Zonder zweverig te doen, zonder op de roze wolk te leven, is hier de verbinding met iets dat ik ongrijpbaar vind. En niet enkel omdat ik ook kaal word. Ik krijg het niet goed onder woorden. Hoewel de veranderende ingrediënten steeds dezelfde smaakvolle taart van verbonden zijn maken, wil ik het niet voor lief nemen. Ik moet blijven bevragen waarom ik verbonden ben. Ik moet en wil eraan blijven twijfelen. Het twijfelen
Zorg dat ik erover na blijf denken. Dat ik blijf zoeken naar of het wel klopt. Die energie. Dat onbenoembare wat tussen entiteiten kan bestaan. Is dat er wel altijd? En hoe uitzicht dat? Is die verbinding er nu wel echt? Ik weet dat ik niet de enige ben die zich verbonden voelt. Daar waar mensen elkaar in de stad niet groeten en elkaar stoïcijns voorbij lopen, vinden er in de natuur vaker wel dan niet hartelijke groeten plaats. Er ontstaat een soort energie omdat ik me gezien voel. Mijn advies luidt dan ook: zoek je verbinding, zoek de natuur op. Er gaat daar iets rond wat niet te vatten valt. Ga wandelen. Ga fietsen. Ga eruit. Dus fiets ik over de postbank, wandel ik door Meinerswijk. Ik beweeg hier om steeds de rilling over mijn arm te laten gaan. Dus verdiep ik mij in gedachten van anderen. In hun gedachten en hun zijn. Ik zoek het op. Het idee dat ik ergens onderdeel van ben, dat we dat hebben te behouden. In het aangaan van de verbinding schuilt een opdracht. De opdracht die Dirk de Wachter uitspreekt. We hebben zin te geven. We zijn door een toevallige toestand in het leven geworpen. Ineens zijn we daar ergens in een land, in een tijd. En dan, het is iets absurd, het is iets volkomen absurd en toevallig. En dan zijn we eigenlijk genoodzaakt om daar iets mee te doen. De mens, door zijn ontwikkeling, is genoodzaakt om zin te geven. Dat is nodig voor het bestaan. Wij kunnen niet leven zonder zin. Dat is mijn gedachte. De zin heeft te maken met de ander, met het samenleven en met iets te kunnen betekenen voor iemand anders. Dat is de zin, denk ik allemaal. Dus het is niet zo, de zin kan van alles zijn of zo. Nee, de zin heeft altijd te maken met het samenleven, met voor een ander mens van betekenis te zijn. Alles is proberen tot het echt landt. Je wil het vastgrijpen, maar het is net zand. Alles op twee manieren bekijken, word je gek van. Als je niet druk maakt, waarom ben je niet relaxed dan? Ik werk regelmatig op een jongerencentrum. Een plek waar ik nooit in mijn leven naartoe ging, totdat ik er 1,5 jaar geleden mijn werkplek van maakte. Het jongerencentrum is voor jongeren uit de wijk waarin het ligt hun tweede thuis. Een plek waar ze zonder oordeel elkaar en professionals ontmoeten die echt in ze geloven. Een tijd geleden sprak ik daar met een van hen. Een kort gesprek over hoe het in het leven is. Wat ze meemaken, waar ze vandaan komen, waarom er op school niets aan is. En wat maakt dat ze dus in het jongerencentrum komen. Vanaf het moment dat duidelijk was dat ik de baas van jongerenwerkers was, veranderde de stemming. Maar het gesprek blijft me bij. Deze jongeren hebben amper perspectief. In een zogenaamde kansrijke wijk mag je dromen, maar het uitzicht reikt niet verder dan de hoge flats. In deze wijk hangen jongeren op straat, omdat er thuis te veel stress is. Stress over weinig geld, over genoeg eten op tafel voor het hele gezin, over of je op tijd nieuwe schoenen hebt voordat de anderen helemaal kapot zijn. Er is altijd stress op de plek waar je veilig zou moeten zijn. En op straat is die stress er niet. Daarom ontvluchten ze die. En hoe voorkom je stress om geld? Daar is maar één antwoord op. Zorgen dat er geld is.
Dan verbind je je niet aan normen en waarden die voor de maatschappij normaal zijn. Dan zorg je ervoor dat je geld krijgt. Genoeg geld voor jezelf, voor je familie, tegen de stress, dat red je niet met een bijbaan. Dan is het logisch dat er wat handeltjes zijn op straat. Dan kan je dus een mooie scooter rijden of zelfs een mooie auto. Het staat symbool voor ontspanning, voor kijk wat ik bereikt heb. De vraag waaraan verbind ik mij is duidelijk te beantwoorden voor deze jongeren. Zichzelf. Ze willen geen stress. Een zeer aantrekkelijk perspectief. Het zette mij aan het denken en voelen. Ik herken mij in deze jongens. Ik wil ook geen stress, ik wil perspectief. En wat is mijn perspectief? Het Nederland van nu is geschikt voor de vermogenden, voor zij die geld hebben. Een baan vinden lijkt geen probleem, dus daar kan ik blij mee zijn. Maar een fatsoenlijke woning is al wel een probleem. Ik wil graag een gezin, maar waar kan ik betaalbaar wonen? Het is er niet en dat is beleid. Stel ik vind een huis, hoe lang blijft dat staan? Of staat het over 20 jaar onder water? Ik word er moedeloos van. En dan maar zeggen dat ik me moet verbinden met alles om mij heen. Ik heb helemaal geen tijd voor. Deze stress is nu en dit is mijn tijd. Dus waar verbind ik mij aan? Ik zal het zelf moeten regelen. Ik heb niets aan de ander, dus ga mijn eigen hachje wel redden. Het op anderen leunen heeft vooral laten zien dat de sterkste schouders het wel redden. Huidige aandeelhouders zijn belangrijker dan de aandeelhouders van de toekomst. Ik wil niet meer op die ander rekenen. Ik moet het zelf doen. Ik zal mijn eigen hoofd en huis boven water moeten houden. Dus koppel ik mezelf los van anderen. En zie mij straks dan maar rijden in die dikke wagen. Waar verbind ik mij aan? Aan mezelf. Mijn enige houvast ben ik. Ja, maar er is toch zoveel meer in de wereld. Er is toch zoveel goeds om je heen. Er is zoveel groens en blauws. En waarom toch maar alleen? Ja, maar wat ga je nu doen in je eentje? Lekker schuilen achter jouw waarheid? Dan zit je eenzaam daar te zitten. Het kost alleen maar energie en tijd. Ja, maar
Wil je dan echt alleen maar zuchten? Constant bedacht zijn op een beer? Die komen onderweg wel. Het is zeker. Maar wie ontmoeten zij iedere keer? Ja, maar wat wil je nu dat er uitgaat van jou? Wat heeft invloed op jij die kiest? Wie ontmoet de ander bij jou? Maak jij dat ze ontdooit? Of juist bevriest? Ja, maar ik begrijp dat het moeilijk is. Het leven is eenvoudig geklaard. Samen verder. Kies daarvoor. En dan? Dan ben ik uitgemaakt. Ja, want dan enkel heeft het zin om met anderen te gaan. Er is geen keuze, slechts omarmen. Ik ben verbonden. Dus ik besta. Verbinding is volgens schrijfster Brené Brown de energie die bestaat tussen mensen wanneer zij zich gezien, gehoord en gewaardeerd voelen. Het gebeurt in de tussenruimte. Er is slechts één iemand nodig om een menigte in verbinding te kunnen brengen. Kijk maar naar het volgende filmpje en ervaar hoe prachtig de tussenruimte is. Door deze met simpele, voor iedereen uitvoerbare handbewegingen tot leven te wekken.
Het is de opdracht die we met elkaar hebben. We moeten naar buiten. We moeten eruit. Uit onze schulp. Verschuil je niet achter je hoge en veilige muur. Als we ergens voor staan, dan moeten we er voorop komen. De wereld van nu laat zien dat de verbindende krachten niet langer stil kunnen blijven. We hoeven niet te schreeuwen, maar geluid moeten we maken. Het hoeft niet groot, groter, grootst. Maar laten we uit de kast komen en vertellen wie we zijn. Sta ervoor. Verschuil je er niet achter. Wees trots op de persoon die je bent en de boodschap die je uitdraagt. Laat het blijken. Blaas het stof er eens vanaf. Poets het op, dat het glimt. Wees trots, wees fier. Ik ben, dus ik verbind. Laat het blijken. Ik verwonder, ik verbaas, ik ontmoet en ik glans. Ik sta ontroerd vooruit. Ik geef het andere de hand. En ik richt me tot de ander. Door andere ogen leren kijken. Ik ben, dus ik verbind. En ik zal dat laten blijken. Waar denk jij aan bij verbinding?